tot vanaf van Stadsvastelovensvereniging de Vlarense met in hun midden opper de Axel opper Vlares Bert Lemmens. Is een volgende voor Otto Montrekken. En dit zijn de Rebelse Buurtclub. Ze spreken al vanavond dat ze 1-0 zijn met. Ze hebben eerst nog oefenen en Gedano. We hebben de wereldslag verkozen als hun podium. Geweldig, geweldig. De Buurtclub, de Rebelse Buurtclub. En hier zit met nummer 4, Job Koek. De Alpen Express. Hier hebben we een basket afgezet. Geweldig. Volledig goed met de wagen. En dat vindt ze al jaren. De grootste Europese die volledig goed. Dat zijn William Gurman, Adam de Velde, Erik Kloos en Rio Gerard. En dat dan vindt ze er eenmaal veel goed. Kijk dat nog maar weer die geweest. Dan gaat ook af en toe afgevoerd. Totaal goed is dit zo'n ding. Heel goed. Dat is het.
Vereniging Vissersporten met de leeftijd. En dan hebben we de de eerste met de grootfinale van de afvaardiging van de Zuidvoorten Dansmuziekers. Vasthouden staan. Burgerwerk Stingel op de zetten. Wachtengels die onze online contest. Dan de mondkapjes, nog een voeten. 10 meter, oh toch, laat het nog niet door. Het burgerwerk is afgezet en dan zijn we Vlaamse contest. Dat wordt heel gezellig, behalve zat zetten, helemaal zee. En het is helemaal hetzelfde. En dan zo weer het zand. De race tegen de klok hier is een opspel. Van mijn nummer 88, niet van weg geweest. Kleine hondenwagen. En we kijken hier nog de voedingsbox, box en die box en de dingen. Nog aan de rellen vroeger aan en Dora Petersman en race tegen de klok. En dat wordt een zeker voor de vastgelopen deelnemers. Want hier zojuist zat het toch om alles een gretigheid te krijgen. Zoek op de vastgelopen naam. Dat de regering ons natuurlijk weer de zegen op terug heeft gezet. De 66 serie de zomerweer is in de hand sprakeloos. En de kiep van Dave Anselin Willems, Lexo Willems, Roel en die uitstand. Een prinses, ik zie een prinses. Ook de kinderen geweldig. Zelf gemaakte tekstjes. De trots in de podium. Hier zitten de piloten Groen, Zonderland en Sint-Bolande, Sandra Diana, Ron en Kaka. Het was er wel een beetje. Ze hebben zelfs nog een heuse rammelen zak bezig. Dat is alweer jaren geleden. Dat is nostalgie, vroeger nog veel die daar op die is. Dat de rammelen zak te doen. Oude 10 jaar hebben.
Helaas is zo snel in één beslist. Dat zit er eentje hiervan. Het is van die afgelast. Eigenlijk van de Zojans en de wisseltrofee. Heel lastig. Snel af te doen. Thank you.